had al 2 meisjes gezien met achterop allebei een saxofoon. Het lied Blasmuziek van G. Reinders viert dit jaar het 25-jarig jubileum. En Lin speelde de Lentekrans, die speelde Boete. En dat vond ik zo mooi. En toen dacht ik, toch moet ik een liedje van maken. In de documentaire Blaas me Griek kijken we terug naar het begin, de opnames en de landelijke aandacht voor deze Limburgse evergreen. Als je naar luistert, denk je, ik wil het nog een keer horen, ik wil het nog een keer horen. Bij G. zijn zinnen was iedereen ontroerd door de Limburgers. En dan zeker zo begon ze smakelijk te lachen. Als er een liedje verdient om er voor 24 jaar nog steeds gedraaid te worden, dan hoort bluesmuziek van G. Reinders er zeker ook bij jou. Blaas me Griek zie je dit weekend bij L1. Op een schone zondagmorgen